Zorggroep Aliade leidt zo'n juster zwier onder vuur vanwege mogelijke belangenverstrengeling. De vragen richt hem vooral op de positie van twee directeuren. Zij binnen bij Aliade in het dienst, maar haar ook nog belangen in bedrijven dat Aliade de diensten van aanneemt. De twee directeuren wieren jeder eigenaar van Zorgkompas, dat toch Aliade oernaam is. Ze binnen directeur bleven van deze organisatie en boven dat hebben ze ook nog aandelen in het zorgbedrijf Freya, dat uit verschillende bedrijven bestaat. En deze bedrijven die krijgen opdrachten van Aliade en dat betekent tonnen extra omzet voor Freya. En daar is nou consternatie over ontstaan. En hoe die opspoor die het ontstaan is, praat ik verder met uw verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja, Gerrit, wat is er zo slim aan deze saneemde constructie? Nou, het leidt vanzelf voor de hand, want je wekt trouwens aan constructie de schijn dat de directeuren van Zorgkompas dat die mogen de diensten aannemen van bedrijven waar zij belang in hebben. En dat zou betekenen dat ze net alleen nog een salaris krijgen van Aliade, maar dat ze ook nog inkomsten krijgen van die bedrijven. Dat is in werkelijkheid zo. Nou ja, daar kan je vragen bij stellen, want dat kan ertoe leiden dat ze bijvoorbeeld alleen nog maar dat soort bedrijven inschakelen om diensten aan te nemen. En net andere bedrijven die het misschien voor hetzelfde geld of voor minder dwaan kennen. Ja, dat is redelijk voorstelbaar. Maar wat zijn de verschillende reacties op dit nieuws? Nou ja, toch wel geschokt, hè? Want een paar mensen stellen diezelfde vragen en die had ik het idee van ja, wat is hier nou krek aan de hand? Ik praatte van de morgen nog met Riek van Kam van de vakbond FNV en zei wat die er nou van vindt en wat hij nou eigenlijk het slimste ervan vindt. Nou, het meest kwalijke is volgens mij echt dat twee directeuren met een goed inkomen aan de ene kant werkzaam zijn bij Aliade en aan de andere kant, middels de cliënten die zich bij Aliade zouden hebben aangemeld, nog een keer verdienen. En dat is wel het meest kwalijke, want volgens mij gaat het hier om zorggeld en hoort dat niet op die plaats terecht te komen. We hebben een afgesproken covenants code in het land. Die is er niet voor niks. Dat raden van toezicht en raden van bestuur elke schijn van belangenverstrengeling dienen te voorkomen. Ja, dat is duidelijke taal, Gerrit, van het vakboen. Maar wat betekent die consternatie nou voor Aliade en ik die twee directeuren? Nou ja, begripsvol dat ze er bij Aliade natuurlijk absoluut net blij mee binnen. Zij zeggen, wij hadden de zaak altijd goed onder controle. Wij weten precies wat we doen. Het gaat eigenlijk net ten koste van de organisatie. Sterker, het levert dus geld op. Het is ook goed voor de cliënten. Maar ze hebben wel heel goed in de gaten dat dit natuurlijk een zaak is die nou nader onder de loep genomen wordt. En Erik Kuik van de bestuursvoorzitter van Aliade, die realiseert hem dat heel goed. Nadat ik hem daarna vregen. We hebben destijds geconstateerd dat zij die belangen hadden. We hebben ook daar gelijk werkafspraken over gemaakt hoe we dat controleren. Wij hebben de governance code ook altijd geduid dat als er overlappende belangen zijn, dat je niet zegt dat mag niet, maar dat je wel heel goed transparant moet zijn, dat intern goed moet controleren. Wij vinden dat we dat ook altijd gedaan hebben. Maar we realiseren ons nu natuurlijk wel met de manier waarop dat nu in de publiciteit komt, dat wij niet kunnen zeggen van het is wel goed. Hè? Dus dat is de reden ook waarom we nu zeggen van we richten een onafhankelijk onderzoek in, wat ook echt onafhankelijk moet zijn overigens, om dat nog eens een keer extern te laten toetsen. En komen er dingen uit waarvan gezegd wordt van ja, dit had niet zo gemoeten, dan zullen we dat moeten herstellen. Ja, hoe groot is deze zaak nou eens? Hoe moeten we dit inschatten, Gerrit? Nou, het kan een hele grote zaak wezen. Aliade moet natuurlijk eerst zien laten dat het al je klopt. We moeten afwachten wat hun onderzoek opsmiet. Maar ook de vakbond had een onderzoek aankondigen. Er worden kamervragen hoe stelde. Er komt naar alle gedachten een kamerdebat over deze zaak. En dat kan voor Aliade nog het nederige beschutten. Dat ze misschien toch nog wat meer de boeken hierpen waarmaten. Ja, en als er bijvoorbeeld constructies uitkomen die de politiek en de vakbond worden partijen net aanstenen. Dan kan natuurlijk het onderzoek hem ook nog uitbreiden naar orensorganisaties. Want waarom zou het alleen nog bij Aliade zou wezen? We moeten het al hier afwachten, maar dat het in ieder geval voor een protte opspoortzwaardige, dat is een ding wat zeker is. Tegen dank Gerrit de Boer voor die bijdrage vanuit het Heerenveen.